Een hele goede middag, lieve vrienden, en welkom weer bij deze gloednieuwe vlog met het blik op onze prachtige Elder. Laat er ook even horen, ja, echt wel. En Rijka, nou die zo, ja, die ligt onder de eettafel, ze is gespot door me. En hoeveelste is het vandaag? Het is de 8e van de 8e 2024 en we leven om 13:33 uur en onze Willy is er. Hi schat, hoe is het? We leven nog. En ik vind dat ze zo'n mooi tuniek jurkje aan heeft. Echt geweldig. En dan gaat de telefoon, ook dat nog. En dat is onze Karin. Die nemen we even aan en dan zeg ik wel even wachten. Hey schat, even wachten, ik ben aan het vloggen. Dus, oké. We gaan vandaag er gewoon weer tegenaan. En ik moet vanmiddag ook nog naar Mary toe even wat wegbrengen. Komt ook allemaal goed. En we nemen jullie er gewoon gezellig in mee. Het is trouwens weer prachtig mooi weer, hè? Ja. Google zegt 20 graden, de computer zegt 21 graden. Wat zegt jouw telefoon? Mijn telefoon? Ja. Oh jee, even terug. 20. Die zegt weer 20, dus ja. Hoeveel? Ik weet het niet. Maar dat komt gelukkig. Komt later wel. Ja. Komt vanzelf wel goed. Ze zeggen, lieve vrienden, geniet ze. Maar geniet vooral met ons mee. Doei! Hey kereltje. Hey mijn kereltje. Ja. Ja, schat. Ja. Oh, ja, man. Heb je te vertellen? Ja. Hij is lief, hè? En ik heb hier Elwing liggen. En ja, de kleine meid, die ligt op haar bak. In haar bak. Ja. Eigenlijk zwart erop, want er ligt speelgoed onder haar. En waarom dat nou zo lekker ligt, ik weet het niet. Nee, ik weet het niet. Ja, nee, je komt er niet uit. Want schatje moet ook straks weer weg. Ja. Nee hoor, je komt er lekker niet uit. Nee, dat doen we niet. Nou, ik heb water, gefilterd water staan voor Willy. Dus voor mij, dat is ook gefilterd, mijn eigen gemaakte sap. En ik ben nog met koffie bezig voor mezelf. Dat dus. Ja. Maar ik moet er nog even koffie in doen. Oftewel koffiepoeder. Ja. Oploskoffie. Hoppa. Hoppa. Voilà. Hop. Dat kopje kan die kant op. Voilà. En de damp komt eraf. Ik heb gewoon dorst. Nou ja, dan moet je drinken. Ja, gewoon gaan drinken. Hé, Kandolfie? Hé. Hey. Oh, jammer. Is het zo? Hé, is het waar, kind? Oh, ja. Oh. Echt waar? Is het waar? Oh, nou ja, het zal. Jij zegt dat, ik weet het niet. Ik weet het echt niet. De Google Hub zegt 21 graden. Computer zegt 21 graden en de telefoon ook. Het zou 23 worden, zei ze vannacht tenminste tegen me.
Maar ja, het is geen 23 graden dus. Nee, echt niet. Maar ja, maakt het verder niet uit. In ieder geval, we gaan vanmiddag gewoon de hort op. Ja, komt helemaal leuk goed. Ja, dat gaan we gewoon doen. Dus ik zeg, lieve vrienden, geniet gewoon weer een beetje mee. Tot later. Nou, daar gaat Willy weer. Ja, die gaat er weer vandoor. Hoppa. En de tweeën. Hopsakee. Fiets op de standaard. En pak ze de deur bij de bovenkant vast. En voilà. En Rijka heeft net gedronken. Een warretje gedronken, hè? En daar ligt er een. En daar ligt er een, maar die gaat naar de andere kant van de kamerdeur. Hé, Gandalf? Gandalf? Gandalfie! Hey! Je gaat naar de andere kant, kind. Het schuitje gaat ook weg. Ja. En jullie gaan gewoon gezellig mee. Dus... we gaan de hort op en ik moet ook even naar Tiki toe en ik daar film ik nou niet, want dat is maar heel even in vogelvlucht. En daarom zeg ik even in vogelvlucht naar Tiki even wat halen. En daarna gaan we de inhoud van dit tasje, het tasje wil weer terug. Het is van Zeeman, maar dat doet er niet toe. Maar er zit iets in wat van Meri is, wat ik heb gewassen worden. Dus ja, dat dus. Alsof ze het zelf niet kan doen. Maar in ieder geval, ik heb het voor de gewassen. En enkel het waait als een raket. Er wordt voorspeld dat we vanavond regen krijgen. Er wordt voorspeld dat we morgen ook regen krijgen. Daar zit ik nou net niet op te wachten, want ik moet morgen weer mijn nageltjes laten doen. Zowel van mijn tenen, zowel van mijn handen. Dus ik moet morgen sandalen aan. Ja, ik zit niet op regen te wachten. Nee, echt niet. Maar ja, laat het alsjeblieft wegblijven. Ja, toch? Maar in ieder geval, wij gaan er vandoor en jullie gaan mee. Dus... geniet ervan met wat ik film. Kan net zo goed niet filmen. Dat weet ik niet. Ligt eraan wat ik tegenkom. En ligt eraan ook hoe bij Meri is. Ja. Die heeft trouwens geen stem. Zei ze me gisteren. Ik mocht niet bellen. Dus ja. Hoe dan? Dus dat dus. Maar in ieder geval. Geniet. En tot later. Ja, lieve vrienden. Ik ben weer thuis. Met, ja, nou ja, ongedane zaken. Je kent het daar gewoon neergelegen. Maar, de hele afspraak met Meri. Maar waar ze is, we weten het niet. Ik heb Marianne al gebeld. Marianne weet het ook niet. Er was geen Meri in huis. Ja, ik ga niet naar boven, want dat vind ik privé is privé. Dat is een privé gedeelte, daar kom ik niet. Mits, zij mij belt van, ja, ik heb hulp nodig van dat en dat. Dan ga ik wel naar boven, maar voor de rest, noppen, ik ga niet naar boven toe. Dus ze had Marianne gisteravond nog gebeld. Iets over een fiets en een fietspomp, weet ik veel. En ze is er nou gewoon niet. En ze is bij Marianne ook nog niet geweest, terwijl ze daar naartoe zou om wat te brengen. Maar ze zou thuis blijven, want... wij hadden een afspraak, dus waar die met haar hoofd zit, niet waar ze wezen moet, lijkt wel als ze aan het dementeren is, in mijn ogen dan. Ik denk, ja hoor, gaat goed, maar iets moois. Mijn nagels die zijn trouwens al een beetje geknipt, want ik heb
hoe noem je dat, een scheur in mijn nagel van mijn middelvinger. Ja, hoe is het mogelijk, hè? In mijn middelvinger. Ik weet niet of jullie dat kunnen zien, dat er een barsting zit. Ik weet het zo niet. Maar er zit een barst in en als je erop bewoog, deed dat zeer. Ja, logisch. En dan had ze hem dus korter geknipt, maar gelijk even alle nagels, maar een vierkant soort. Daar heen Marianne, dus ja, dan gaan we dat even ook bekijken. Beantwoorden. Ja, daarop. Ja. Nou, Mary zit dus bij Dennis en weet ik het met Martin. Oh. Ik zit op jou te wachten. Ik zeg, Corina is bij jou in huis geweest. Die heeft een broer gebracht. Yep. Ze hadden een afspraak, want je belt mij zelf op. Ben je thuis? Ik zeg, nee, ik ben nog met Maurice onderweg, maar ik ga wel naar huis. Dus ik zeg, dit is echt tip van de rel, hoor. Ja. Tjonge nog aan toe. Nou ja, goed, ik denk wel, even een weetje dat. Ik moet op een zitten te wachten. Ja. Ik heb gezegd ook dat jij ook naar de toe was. Je hebt de broek binnengelegd en je weet ook niet waar ze is. Nee. Dus ze zou de fietspomp aan mij brengen. Nou ja, ze is dus bij die Dennis en weet ik van wat. Die ken ik niet. Ik ook niet. Ik ook niet. Nee, weet je, maar ik denk, ja, ik zag een afspraak. Ja. En ze zegt, ik ben nu daar. Nou ja, ik zeg, oké, dan wacht ik niet meer op je. Nee. Ik denk, nou ja, gaat het even niet. Bedoel maar, afspraak is afspraak, toch? Ja, nee. Volgens mij is aan het dementeren of zo, hoor. Ik weet niet. Nou ja, dat wou ik niet zeggen. Ja, maar ze maakt met jou een afspraak. Ze maakt met mij een afspraak. Gisteravond aan het begin al. Aan het begin van ons gesprek. Ja, eindmiddag, beginavond. Maak ik al met haar een afspraak. En ze maakt met jou een afspraak. Hoe dan? Nou, weet ik ook niet. Ik ga het verschillen, dat weet ik wel. Oké, okay, schat. Oké. Okay. Hey, doegie, doegie. Kus, kus. Kus, kus. Jongen, ja, dat is Mary, hoor. Ja, dat dus. En de afspraak maken en ergens anders naartoe gaan. Ik weet niet, maar het zal. Maar oké, okay, we gaan weer terug tot de orde van de dag. Ik ben bij Tiki geweest, want ik had daar gisteren wat moois gezien. En dat moest ik en dat zou ik hebben. Ja, ik vind het gewoon geweldig, mooi. Maar wie ben ik? Jullie kennen het al als groep vinden, dat kan nou hoor. Ja, ieder zijn smaak. Tiki, dat is... La Scala Donna, zo heet haar winkel. La Scala Donna. Ja, dan ben je op een top een dame, zeg maar. Ik ga eventjes achter me neerleggen. Even in de stoel. Moet eerst zien. Dan pakken we eerst een broek. Een broek. Het lijkt klein, maar ik ga hem nou even niet uitrekken. Dat is dus een broek. Laat ik even zo zien. Ja, en van voren, ik weet niet of jullie dat kunnen zien met het touwtje ervoor. Ik vind hem leuk, ja. Dan doen we die even zo. Dan een heel leuk glittertopje erop. Maar dan moet ik hem even zien hoe ik dat hebben moet. Au, dat doet zeer. Voren, ja, oh, kijk, dan moeten we die kant op. Het is van voor een V en van achter een V. Met hele smalle spaghettibandjes. Dus ja, het is wel voor de zomer, maar van de winter kan ik er een bruine trui erop doen of wat dan ook. En dan hebben we nog wat. Ik ga even zien hoe ik dat hebben moet. Jij gaat naar binnen. Dat voelt er trouwens zwaar aan. Dat is een open jas, laat maar zeggen. Een lange vest, kan je ook zeggen. Maar van hetzelfde stof dan de broek. Ik vind hem zo gaaf. Ja, je moet hem aan hebben om te zien hoe en wat. Maar er zit bling bling op. Ik vind hem echt gaaf. Dus, maar ja, ik heb nou van die rare rotnagels vierkant afgeknipt. Ik
kan daar niet tegen, al is het nog zo. Het moet bij mij rond wezen en niet vierkant. Maar ja, dat gaan we straks zelf even doen. Dan ga ik de meisjes uitlaten. Daarna gaan we eten. En wat gaan we eten? Nou ja, ik heb wat lekkers in de koelkast. En dat moet ik in de oven opwarmen. Op 180 graadjes. Oh, oh, oh. Ik zal hem er gelijk even uithalen. Zo heet die. Ja, dat is lekker. Ja, jij krijgt eten. Ja. Jij gaat eetjes krijgen. Ja. Dat gaan we gewoon doen voor hem. En dan kan ik even rustig mijn nagels verder doen. Want ze zijn toch... Ze heeft zo gevuild, maar nog steeds scherp. En, ja, ik weet niet. Maar in ieder geval, dat komt goed. Ze zijn in ieder geval wat korter. En ik ga ze straks even gewoon rondveilen. Ja. En nu zitten de punten eraan. Kijk, puntjes. Punten. Aan weers... Aan, bij de hoeken zitten punten. Ja, daar hou ik niet van. Nee, moet rond wezen. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet, smakelijk eten, bon appétit en een hele fijne, liefdevolle avond geweest. Tot later, doei. Nou, jullie zien het. De bovenkant heb ik aan, dus dat wil zeggen dat ik de onderkant ook aan heb. Enkel, ik heb niet de touwtjes naar voren. Want dat vind ik niet mooi, dan ben ik zo. Ja, ik heb het topje er overheen gedaan. Ik laat het wel even zien. Zo. Ik denk dat ik hem eraf haal. Er zitten wel lusjes, maar ik kan het gewoon... Hop. Ik kan het gewoon, denk ik, hopelijk... Nee, dan gaat het hem niet worden. Nee, nou ja, hoe ik dat moet hebben, dat moet ik nog even verzinnen. Want ja, ik heb natuurlijk die dikke buik van baby's krijgen. Maar dan moet ik dat zo hebben. En dan moet ik mijn topje er eigenlijk in hebben. Maar dat vind ik niet mooi, want dan zie je die dikke buik. Ja, dat vind ik gewoon niet mooi. Dus ik denk toch dat ik wel dat eraf haal. Want ik vind dit mooier staan. Moet je dat bobbeltje wegdenken. En ja, hij kan niet dicht. Want dat hoort ook niet. Het is gewoon een losse... Nou ja, gewoon om je schouders een beetje te bedekken. Dat je het niet te koud krijgt of zo. Ik vind hem helemaal leuk. Ik vind hem helemaal gaaf. Geweldig. Ja, ik wil dat even zo zien. Nou, toch leuk. Ja. En de broek qua lengte is net goed. Net aan. Ja. Het is niet echt heel erg lang dan de broeken die ik gekocht had bij de Action. Die zijn iets korter. Laat ik het even zien. Zo dus. Ja, ik vind hem helemaal leuk. Helemaal geweldig. Maar ik ga nou niet dit aandoen om de meiden uit te laten, want het is koud geworden. Het waait als raket. Het zonnetje schijnt wel. Het is wel prachtig mooi weer. Maar ja, het is gewoon koud. Ja, het is frisjes. En er zitten allerlei kleuren van de regenboog in. Ook blauw zit erin, dus past bij mijn haar. Er zit groen in, er zit roze in, er zit paars in, er zit zilver in. Ja, wat willen we nou nog meer? Ja, ik ben er blij mee. Elwin, laat dat eens een keer. Nee, je wordt lelijk hoor. Weet niet. Nee, maar ik moet ook, ik wil eerst met die broek aan de gang, dat ik dat touwtje eruit kan krijgen. Want dat is het enige wat ik niet mooi vind, het touwtje. Ja, dan moet je eens lang wezen, weet je. En ja, helaas, helaas, pindakaas. Dat gaat het niet worden.
Ja, dat gaat het niet worden. Dus ja, dat... En om dat vetertje nou weer heel te laten, dat denk ik dat ik gewoon een scherpe schaar pak en die lusjes er ook afknip. Anders moet ik hem lostornen en daar heb ik nou weer geen zin in. Gewoon die lusjes er ook afknippen. Geen haar die er naar kraait. Toch? Nee. Dus dat gaan we wel doen. Misschien dat ik hem zondag dan aan heb. Ja. Dan kan mijn dochter weer zeggen, wauw, wat ziet u er mooi en modern of weet ik van wat eruit. Ja. Dus het komt helemaal goed. Moet ik er met mijn mouwen erom denken dat ik niet blijf haken achter mijn stoelleuning. Maar ik vind hem, ja. I am flying. Ja. Geweldig. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet van jullie avond. En nogmaals, smakelijk eten. En nogmaals, een hele fijne liefdevolle avond. Doei! Ja, lieve vrienden, Elwin die staat al te wachten voor de deur om naar boven toe te gaan. Want we gaan lekker slapen, hè. Gaan we lekker slaapje doen. Ja, we gaan lekker slaapje doen, hè. Ga je ook mee? Gaan we een bedje toe? Ja. Lekker slapen. Morgen weer, oftewel vandaag weer een nieuwe dag. Ja, echt waar. We gaan lekker een beetje toe. Het is rot weer, het regent, het waait hard. En niet fijn. Nee, echt niet. Maar ja, in ieder geval, lieve vrienden, welterusten. Slaap lekker met mooie dromen. Uiteraard allemaal weer gezond uit je bed zien te komen. En jullie weten het, hè. God die houdt over ons allemaal de wacht. En daarom zeg ik graag tot aan de andere kant van de nacht. Doei, doei.